Twee maanden geleden stonden deze ropeskippers op de stip. Hallo, wij zijn Gingin en zijn vier meisjes uit Oostende. Onze grote droom is in zijn live optreden doen met een bekende Belgische artiest. En op de oproep van onze ropeskippers reageerde niemand minder dan Jelle van Let's Go. We zijn hier vandaag om een optreden te doen met Let's Go. Dat is een hele nieuwe ervaring en uitdaging. En we zien het helemaal zitten, dus we zijn er klaar voor. En klaar is ook Jelle. Zij komt backstage alvast checken wat haar podiumact van vandaag zoal in zijn mars heeft. Zijn jullie de ropeskippers? Ja. Amai, amai, amai. Laat eens iets zien. 5, 6, 7, 8. Toen ik die oproep zag van die meisjes, dacht ik, oh, keileuk. Dat is iets anders dan twee danseressen. Ik pak het normaal gezien altijd twee danseressen mee. En ja, ik dacht, ja, dat moet ik gewoon doen. Mag ik het ook eens proberen? Ja. Wacht, geef mij zo'n touw. Eens kijken wat ik ervan kan. En niet uitlachen, hè? Nee, nee. Is dat goed? Ja. Ben ik nu ook een officie? Ah ja, dat is wel, ja. Ik denk dat ik het beter in jullie overlaat. Het gaat wel iets geven. Ik heb gezien dat het roze touwen zijn. Dus dat gaat sowieso wat kleur geven. En de meisjes zijn een beetje gekleed in glitterpakjes. Dus dat matcht met mij vandaag. Dus dat gaat er leuk uitzien, denk ik. We hopen dat Jelle dat super tof gaat vinden. En dat ze zo zeggen van, wow, hey, super cool. I don't mind the risk I take. Put your hands together, come on! Ik had wel even schrik, want die touw kwam wel heel dichtbij, maar het was heel plezant. Echt waar, heel leuke ervaring. Ja, hij heeft zeer goed gezongen en was ook zo dol enthousiast. En het publiek kwam echt mee. Dus ja, dat is leuk. Geef een duimpje applaus, dames en heren. De ropeskippers. Ah, wel, dat smaakt precies toch naar meer. Dus ik denk, als ik ze nog eens tegenkom, of dat ik nog eens ropeskippers ergens op straat zie, dan pak ik ze mee voor een volgende optreden, denk ik. Ik wil wel iets hebben. Het was een nieuwe ervaring en onze droom is uitgekomen. Hopelijk mogen we dat nog eens doen. Wie weet.